guys, ons op pad Cape Town Stadium toe. Ons gaat die Stormers nou gaan zien. Hulle is nog bezig met pre-season, so ja, hulle saamvat Cape Town Stadium toe. So ik rijd nou lekker vroeg genoeg, zodat ik eerst McDonald's toe gaan, koffie krijg, mandatory staan ze, en dan gaan we die boys zien. Hopelijk kan ik een paar video's maken in het stadium en wat. Ik ga niet video's maken wanneer ik weet, maar ik ga maken in het stadium en misschien wanneer een beetje oefenen nog iets. Samen kijken, maar ja. Yeah. Salut à CPT Beach. Boeba's van die boelen. Schma. Yeah. Ik is daar waar als een patte 360 spannend staat die tijds pop. Ik zei lekker papi money pussy kop. Strijd van die woel, lag je vangers. Ik is daar waar als een patte 360 spannend staat die tijds pop. Ik zei lekker papi money pussy kop. Strijd van die woel. Combination. Play so on point is als weer ik gezang. Amper, wanneer mijn paas ook verdrank. Vrij van mijn toekomst, maak zeker het blank. Vergeet van mijzelf, begin denk aan mijn kind. Granieren gedopt, ik moest staren gedrank. Vandaag is ik in mijn most perfect zeepan. Buzzes is 90 degrees, dus met drum. Ik trap op je hoeken, je flavors is man. Vieter is vast, maar ik blij op het trap. Zij is een baba, zo blij in je krap. En zoemerie buiten, ik blij aan nog drap. Mijn fans het mistakes, dus als weer is hij vand. Ik smeer niet day, maar wat zoek je je love. Ze samen in die toppie, voor jou ik genop. Ze samen in die toppie, die versies is terug. Ze samen in die stoppie, jouw dag als de lucht. Ik is daar waar als een pattenkoek. 360 spannend staat die tijds pop. Ik zei lekker papi money pussy kop. Strijd van die woel, lag je vangers. Ik is daar waar als een pattenkoek. 360 spannend staat die tijds pop. Ik zei lekker papi money pussy kop. Strijd van die woel. Ik ben nog klaar bij Cape Town Stadium geweest. En het is de eerste keer wat ik die tijd van die dag hier weet, ne? Als like, het is nou 3:30. So ik is nooit zo laat in die KP. So ik heb altijd gedacht, voortrekken road traffic als die was. Like zoals Biabelse traffic, Biabel, Kelsrivier. But, yo my bro. Ik sta in een stilstaan traffic en ik is nog veel van die intoe. But ja. So, vandaag gaan ons week toe, ne? En ons gaan leren hoe werkt een oxygen chamber. So, ProTherapy, ik werk ProTherapy as a recovery company. Ons heeft nou een oxygen chamber. So, voor jullie wat je weet wat is die oxygen chamber niet? Ons gaat nou uitvinden wat het is. So ja, al wat ons weet is, het helpt voor recovery, het is geoefend. No? So, let's see how it works. Ik heb nou net gekomen die week, ik heb mijn outfit gechanged, laat ik like zoals Under Armour Power Ranger. No? Mijn enigste concern voor die oxygen chamber is, no? Als hulle gaan een voorbeeld maken met mij, en dan moet ik mijn kip afhalen en iets doen, wat ze gaan zeggen. Because die way die gaan, I need Donnell de Barber. Donnell de Barber! Dus dan, ik was lang daar zo. Hopelijk gaan jullie van mij vragen om een voorbeeld te maken of het ding. Put it on. You just go over your ears like that, into your nose like that, and then there's an adjustment at the back. You tighten that, then once you're in the chamber itself, you can instruct the client to put it in, or say for example if someone's got a bit of a shoulder injury or something like that, you can help them put it in from there. Is there a specific way you have to breathe when you're laying there for maximum results? Ja, dan moet men niet mis.
moet jy met jou neus inasem. Ideally, if you could breathe through your nose, that would be like the best because the cannulas are attached to your nose. Because the chamber itself gets to come somewhere. Okay. Oh, so the whole thing is full of the oxygen you need anyway. Yes. Does anyone have any questions? There we go. Oh, even your feet smell fresh. That's cool. And how are you feeling? Post the oxygen interview? Good. Interview. Yeah, good. Okay, very in detail. Nice. Well done. Kijk hier, Sarah alsjeblieft man. Yo, Julie ruikt lekker. Alright, ik is binnen. Ik voel zo... Kevin, als ik kwaad voor mij is, alsjeblieft, moet me niet zo vergeten. We're gonna put it on stuck instead of blow. Ja. Ons mijn vier zit waar gebouwd. Kip is af en dan kan je zien hoe veel is hier in. Gosh darn it. Sê die ouens. Leon. Wat jy selfie vat? Hulle sê dis die mense in die submarine gevoel het. Jo, hy verkeerd. Sorry, people do research for the title. Kijk hier, dat is persoonlijk, né? Dat is verkeerd. Jo, hij is verkeerd, sorry guys. Ik ga dit niet uit editen wel. Huh? Ik lijk dus over space toe gaan. Alright, so I've been in here, I think 5 minutes. En ik kan nou klaar voor mijn oren maken. Like, toen zei hij, als je rijdt en je een vensters op en dan maak je je oor toe. Ik voel like. Dan moet ik altijd like een yawn of iets zoals Kevin gezegd, zodat het normaal voelt. Maar dat is nogal chill. Maar ik heb ook die full effect, ik heb die dingen met missie zo. Dat is nogal cool, nogal lekker. So ja, dit is ook al om asem te houden. Qua hou je asem. Get out, get out. There we go, sir. So ja guys, dat is hoe oxygen werkt. Ik weet nog steeds, om eerlijk te wezen, ik weet nog steeds niet lekker hoe het werkt. So, ik zal net weer met die allerlei information gaan. So, ik kon nog niet die hele ding gaan video het hier zo, maar ja. So, van nu ga ik zeggen like, comment, subscribe. If you're new, and I'm out, bruh. I got some big rats right on me. I got some big rats right on me.